Vorige week was het de Week van Dementie. Kikkie TV wilde graag weten wat dementie precies is en ging hierop onderzoek uit. Wat is dementie? Dementie is een verzamelnaam voor wel 50 verschillende ziektes die allemaal over vergeetachtigheid gaan. Nu is gewoon vergeetachtigheid wat iedereen wel eens kan overkomen. Van iets niet meer weten, een naam bijvoorbeeld of zo. Dat is wat anders als de ziekte van bijvoorbeeld Alzheimer. Dat is de bekendste ziekte van dementie die wij gewoon hier in Nederland kennen. Wat zijn de oorzaken van dementie? Onderzoekers hebben aangetoond dat het een eiwitophoping is in de hersencellen, waardoor dus de hersenen niet meer goed functioneren. Is er ook een medicijn tegen? Ja, voor de ziekte van Alzheimer zijn er in Nederland 3 medicijnen. Die werken alleen op de ziekte van Alzheimer, dus op die andere 49 ziektes is er eigenlijk niks. En de meest voorkomende geneesmiddel die we geven is deze. Dat zijn pleistertjes die gewoon continu medicijnen afgeven. En dat is bewust gedaan omdat mensen vergeetachtig zijn, dus ook vaak vergeten om medicatie in te nemen. En worden de pleisters geplakt die steeds werken. Okay. Dus dat is ideaal. Je kan er niet van genezen. Het helpt alleen maar de symptomen van de ziekte te verminderen. Dus het gaat iets minder snel achteruit, zeg maar. Kent u iemand die dement is? Mijn oma was dement. Zij is, door dementie is zij haar eigen woning moeten verlaten in Aardenburg. En toen heeft ze een aantal jaar hier in het verzorgingstehuis De Stelle in Oostburg gezeten. Waar ze gelukkig heel goed opgevangen is. En waar zij toch nog een leuk leven heeft kunnen leiden. En waaraan konden jullie het zien dat zij dement werd? Nou, mijn moeder die had dus echt wel de zorg voor haar moeder, wat dan mijn oma was. En zij begon steeds meer te vergeten. Zij had maaltijden van tafeltje dekje, die ze dus allemaal in één keer in een pan mikte in plaats van elke dag 1 maaltijd te gebruiken. Heeft u al eens iemand meegemaakt die dementie had? Ja, dat maak ik vrij regelmatig mee bij ons in de winkel. Ik heb de zorgwinkel in Oostburg. En niet dat de mensen die zelf dementie hebben dan vaak in de winkel komen, maar meestal dan de verzorgenden en dergelijke. En daar proberen wij altijd wel een hele hoop hulpmiddelen voor aan te dragen. Zijn er ook medicijnen voor of iets? Nou, medicijnen, er zijn wel medicijnen om de dementie een beetje in het gelid te houden, maar dat verkopen wij dus niet. Maar we hebben dus wel dingen om mensen makkelijker om te laten gaan met de dementie zelf. Op het Spuiplein in Breskens wordt op zaterdag 28 september alvast een dierendag gehouden. Met kraampjes die allemaal iets met dieren te maken hadden. Ik ben Friederike en ik ben van dierenasiel in Terneuzen. Hoeveel dieren hebben jullie? Op dit moment 12 honden en ik denk 40 katten. Zijn er nog andere asiels in Zeeuws-Vlaanderen? Nee, het dierenasiel in Terneuzen is de enige. Zijn er eigenlijk nog wel fokkers nodig? Zijn er niet genoeg huisdieren ondertussen? Ja, ik denk dat er geen fokkers meer nodig zijn. Of het nou broodfokkers zijn of rashondenfokkers. De asielen zitten vol door heel Nederland. Het peilt uit. En er zitten zulke leuke dieren tussen. Dus waarom zou je een rashond gaan nemen? Wat zou u mensen adviseren die een huisdier willen nemen? Kom eerst eens kijken in het asiel. Daar zitten ontzettend veel leuke honden en katten die heel graag een nieuw baasje willen. Nou, nog even naar het hartje luisteren, hè?
Heb je dat al eens gehoord? Nee. Wil je eens horen? Hier. Gaat snel, hè? Ja. Gelukkig gaat die van jou niet zo snel, denk ik. Goed zo. Nou, mag jij weer lekker bij je vriendje in het hok. We staan hier bij een kraampje en er staat op zorgeloos dierenleven. Wat is dat precies? Dat is een stichting die dieren opvangt. Ja, verwaarloosde dieren. Bijvoorbeeld als een hondje gevonden wordt, dan wordt die waarschijnlijk via een omweggetje naar deze stichting gebracht. Oh, dus jullie zijn ook een soort dierenasiel? Ja. En waar zijn jullie gevestigd? En 3 wegen Biervliet. En hebben jullie veel dieren? Ja, we hebben nou een stuk of 5 katten. En een varkentje wat pas geleden op Omroep Zeeland is gekomen als die weg was gelopen. Oh, dus het gaat niet alleen over honden en katten? Nee. Het gaat ook over varkens, konijntjes. We staan hier bij een kraampje met biologische en natuurlijke voeding. Wat houdt het in? Ja, natuurlijke voeding, dat is zonder conserveringsmiddelen, zonder kleurstoffen, smaakstoffen. Het is echt puur natuur en biologisch. Hè, dus dat het dier een goed leven heeft gehad en goede voeding heeft gekregen. Zodat er ook geen antibiotica in het vlees terechtkomt. Hoe heet jij? Paraclasus. En heb jij ook huisdieren? Ja. 2 honden en een kat. En zorg je er ook wel eens zelf voor? Ja, ik laat ze wel uit. En ik geef ze ook soms eten. En welk dier vind je het leukst? Onze hond Sky. Die is heel erg schattig, want die heeft heel veel krulletjes en die likt je de hele tijd. En dat is altijd heel grappig en die gaat dan altijd op zijn ruggetje bij je liggen. En vind je paarden ook leuk? Ja. Alleen ik zit zelf niet op paardrijden. Dat niet. Maar op het dorp hebben we dan zo'n veldje met allemaal Shetlanders en dan ga ik dan wel eens met mijn vrienden heen. En dan geef je ze ook eten? Soms. Meestal worden ze dan een beetje wild. De kinderen van het Swing College kregen een skateles van skateschool Skateaway. Ze deden allemaal leuke trucs en leerden hun evenwicht te houden in het verkeer. Hoi, ik ben Maarten Voorn en ik geef skateles bij skateschool Skateaway. En wij zijn hier vandaag op het middelbaar onderwijs van de school, dat weet ik eigenlijk niet eens welke basisschool staan we, of welke middelbare school staan we vandaag? Swing-college. Swing-college. Daarna hebben we nog andere scholen die we doen hier in de regio en tot en met de helft van Nederland ongeveer. En dan geven wij skateclinics aan basisscholen en middelbare scholen. Dus dat is een beetje wat we doen. Als ze gaan skaten moeten ze kniebeschermers aan en ze moeten hun ellebogen aan en helm op natuurlijk, het allerbelangrijkste. En hun pols beschermd met een plaatje daarin. Dus als ze vallen, dat ze dan zo goed mogelijk beschermd zijn tegen verwondingen. En wat we ook doen om zeg maar, het evenwicht beter te krijgen, om zeg maar, beter op die skates te kunnen blijven staan, hebben we stoepjes en schantjes meegenomen. We hebben een soort wippapplank die je al in dit eerdere filmpje hebt kunnen zien of in het latere filmpje. En dan hebben we altijd nog de grotere stoepjes en schantjes, waardoor je echt in het verkeer ook heb je drempels en zo, echt een mooi beeld krijgt om te leren hoe je in het verkeer nou het beste je evenwicht kan bewaren. Ja, dat is een beetje wat we doen. Ja, we doen leuke spelletjes tussendoor en dan hebben we een heel leuk clinic wat alle kinderen altijd heel gaaf vinden en cool zoals ze dat zeggen. Ja. Oké, dankjewel.
Geskieleerd. Ja, geskieleerd, ja. En hebben jullie nog iets geleerd? Ja. Dat je niet goed, hoe je moet vallen. Wat voor opdrachtjes hadden jullie allemaal bij het skileren? Over zo'n verhoging. Ja, zo'n verhoging, zo, ja. Moest je springen. daarover? En was dat moeilijk? Nee, want ze hield die heel goed vast. En wat voor opdrachten hebben jullie nog meer gedaan? Dat je met zo moet je benen moet doen of zo. Ja, hoe je moet remmen met de pizzapunt. Oké. Je skiet daar zo. En wat vonden jullie het leukst om te doen? Over die hele hoge drempels. Ja. Skileren jullie zelf ook vaak? Ja. Nog steeds gewoon nu? Ja. Vroeger ook veel gedaan? Ja. Dat was voor jullie wel makkelijk zeker? Ja, best wel. Oké. Nou, dankjewel. Elke week hebben wij een kikkerstelling. Deze week was het de kikkerstelling: ik vind dat er minder op het verkeer wordt gelet. De kikkerstelling van deze week is dat mensen zich steeds minder aan de verkeersregels houden. We gaan eens kijken wat de mensen op straat ervan vinden. Ik ben het helemaal met je eens, want ik zal je vertellen dat ik vind dat jonge moeders heel hard rijden. Vooral in de polder. Ook als ze hun kindertjes moeten halen van school, hebben ze natuurlijk haast, hè. En fietsers, want ik woon midden in de polder en het lijkt net alsof automobielen gewoon langs je scheuren en denken van, hier horen geen wandelaars en hier horen geen fietsers. Dus die rijden allemaal veel te hard. Het wordt veel te gevaarlijk. En overal waar 60 staat, wordt er 80 gereden of 90 of 100. Dus ik vind vooral dat jonge mensen steeds harder gaan rijden en onvoorzichtiger. Dus dat ben ik helemaal met jullie eens, dat het gevaarlijker wordt. Ja, gevaarlijker of vroeger weet ik niet direct. Maar als je het mij vraagt, heb ik wel een paar situaties meegemaakt de laatste maanden. Zeker in het toeristenseizoen. En daar heb ik trouwens ook vragen over recent in een eerder stadium. En dat ging over de onveiligheid in het kustgebied. En dat ging over de fiets- en de voetpaden die binnen de duinen liggen. En ik vind dat er daar eigenlijk nogal roekeloos gereden werd door racende coureurs. Die dan eigenlijk veel te snel over die duinen vlogen. En dan ook met name, als je het vraagt aan voetgangers, ja, die moesten hun reppen maken als ze uit de weg waren of ze werden gewoon van de sokken gereden. En wat dat betreft vind ik dat die stelling wel waar is, ja. Oké, dankjewel. Boys, shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. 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 We rowdy. Shouts to all my lost boys. Ik vind het wel meevallen. Ik vind niet dat dat zo is. Maar ik denk dat het vooral het grotere gevaar is de toeristen die niet weten waar ze naartoe moeten. En oude mensen die 60 rijden waar je 80 mag, waar je dan verkeer voorbij moet. En dat creëert gevaarlijke situaties. Ik denk niet dat het zozeer is dat jongeren of andere mensen gevaarlijker rijden in het verkeer. Ik vind dat je je grenzen zelf moet kennen, dus als je niet kan scooter rijden moet je op een scooter gaan zitten. Dus simpel is het. En waarom? Omdat ik heel veel mensen ken die nog niet fatsoenlijk op een fiets kunnen zitten, maar die mogen toch ook fietsen. Waarom mag ik nog niet op een scooter zitten op mijn manier? Oké, dankjewel. Een dwaalbaandag in Breskens met Leuten boven alles. Uit Hoofdplaat aan de Zeeuwse troubadour met het zelfgeschreven liedje Ellen.
Ture Smet en ik ben tubablazer. Ik speel tuba en de fanfare doorplaten. En laten boven alles is er een onderdeel van. Dus we trainen, ja, als er gevraagd wordt, dan trainen we overal op. Hier in Bressis, op de markt. En dan kerstmarkt doorplaten. En ja, overal eigenlijk. Dan gaan we gewoon bruiloft, maakt niet uit. En dan spelen we overal. Bij mij in de straat. Haar haren zijn blond, haar vormen zijn rond. Zij is waar heel mijn leven om draait. Toch weet ze niet dat ik van haar hou, want ik heb het haar nooit verteld. Maar voor een zoen zou ik alles willen doen, maar ik ben nou eenmaal geen held. Ellen, jij bent helemaal te oud. Kom lieve Ellen en zoen me gauw, want jij bent degene waar ik dol op ben. Ellen, word je mijn vrouw. Honderden brieven heb ik geschreven, brieven die nooit zijn verstuurd. Ik schreef zelfs een lied, maar ik zong het niet toen ze mij in mijn band had gehuurd. Uren sta ik voor de spiegel te oefenen, totdat de aanzoek perfect is. Maar in de praktijk is het niet makkelijk, want iedere keer gaat het mis. Gaan we weer. Ellen, jij bent helemaal te wauw. Kom lieve Ellen en zoen me gauw. Dank u wel. Jij bent degene waar ik dol op ben. Ellen, word je mijn vrouw. Oh, waarom durf ik het haar niet te vragen? Waarom durf die stap niet te wagen? Waarom ben ik zo lang? Dus toen ik laatst bij haar was, nam ik moed bij elkaar en zoende haar trots op haar mond. Het ging echt heel vlug, toch zoende ze terug. Het bleek dat ze mij ook wel toch vond. Ik vroeg haar mijn vraag, dankjewel, het antwoord was ja. Daarna is het heel snel gegaan. We zijn nu getrouwd, net 2 maanden oud. En nu al komt de kleine eraan, jawel. Ellen, jij bent helemaal te wauw. Kom lieve Ellen, zoen
me gauw, want jij bent degene waar ik dol op ben. Ellen, word je mijn vrouw, nog een keer. Ellen, jij bent helemaal te wauw. Kom lieve Ellen, zoen me gauw, want jij bent degene waar ik dol op ben. Ellen, word je mijn vrouw. Ellen, word je mijn vrouw. Ellen, word je mijn vrouw. Deze week was het de week van verkeersveiligheid op het Zweencollege. Kikker TV ging hier een kijkje nemen. En ik zag dat het bestuur ons zag via zijn achteruitkijkspiegel. Dus ik dacht, wacht eens even. Als ik nou iets naar achteren ga, dan ziet hij ons niet, want dan zit ik in zijn dode hoek. Dus wij iets naar achteren. En weer naar voren. En weer naar achteren. En weer naar voren. En weer naar achteren. Die chauffeur die werd helemaal gek. Zat alleen nog maar naar ons te kijken en die klapt bovenop een open kadet van 1980. Met een echtpaar erin wat nog veel ouder was. Ja, toen was je bejaardenprobleem ook wel op. Maar ja, het was niet ons ongeluk, dus wij zijn er verder gegaan. Ik ben Michiel van den Burgt, ik ben theatermaker en ik kom hier op school een cabaretvoorstelling geven over verkeersveiligheid. Ik speel in mijn eentje de voorstelling en ik speel verschillende personen die of zelf een ongeluk veroorzaakt hebben of ja, een ongeluk hebben gekregen. Onder andere een dronken man die een kind doodrijdt, een meisje die een jongen aanrijdt met een scooter en ik speel ook dan weer de jongen die in een rolstoel daardoor belandt. En ik vertel wat ja, verhalen zeg maar, ook die met verkeer te maken hebben. Ja, het is wel belangrijk. Dit is het moment dat ja, de jeugd ja, de weg op gaat. Wat meer zelf gaat fietsen. Maar ook ja, misschien wat gaat drinken, misschien wat gaat blowen, dat soort dingen. Dus dan dat beïnvloedt je verkeersvaardigheid toch ook wel. En nou ja, over een tijdje gaan ze de weg op in de auto. Dus ja, het is wel handig om toch voor te bereiden om te zien van ja, als je gedronken hebt, dan is het gevaarlijk. En als je dit soort dingen doet, ja, dan kan dat en dat gebeuren. En ja, ik doe dat dan met wat heftige voorbeelden. Maar daardoor met grappen erbij, waardoor dat toch wat luchtiger is en dat je het toch 3 kwartier kan aanzien. Wat hebben jullie gedaan vandaag? Gekeken naar een man. En wat voor uitleg kregen jullie precies? Over alcohol en verkeersongelukken. Ja, inderdaad. Hebben jullie zelf al een keer een verkeersongeluk meegemaakt? Nee. Niet echt, nee. En wat vinden jullie ervan dat het ja, op school wordt uitgelegd? Ja, dat is wel goed eigenlijk. Dan krijg je voorlichting van over hoe je met het verkeer moet omgaan en zo. Wat heb je vandaag gedaan? Gekeken naar een cabaretshow en er aan het einde over gepraat. Wat heb je ervan geleerd? Dat je veiliger moet zijn in het verkeer. Vind je dat goed dat het wordt uitgelegd aan de jeugd hier op het Zweencollege? Ja, want er zijn veel die dat niet doen. Ja, niet goed opletten. Er wordt wel eens een agent uitgenodigd, dat lukt regelmatig niet. Die stel ik altijd de laatste vraag. Of hij of zij wel eens naar mensen toe heeft moeten gaan om te vertellen dat hun man, vrouw, kind is omgekomen in het verkeer. Dus met z'n tweeën naar de flat waar die meisje woonde. Lift erboven, galerij voorbij en stonden voor het raam. Hij kon naar binnen kijken, die ouders zaten op de bank televisie te kijken, gezellig met een bakje chips. En hij wist, ik moet nu op die bel drukken. En over een paar minuten is het leven van die ouders helemaal overhouden. En dat is dus ook de agent zijn werk.
Hij moet op die bel drukken en het leven van die ouders. Wij gingen deze week op stap met de vraag of de mensen KikTV kennen. KikTV ging op zijn onderzoek uit. Als wij een item hebben gefilmd, gaan we monteren. Dat doen we met het programma Adobe Premiere Pro. Hallo, kent u KikTV? Ja, ik heb er toch al van gehoord. Ik heb er ook al dingetjes gezien ervan, ja. En kijkt u vaak naar onze filmpjes? Ik moet zeggen, heerlijk niet, omdat ik niet heel veel tijd heb. Dus, maar ik heb het wel alles gezien, dat is een feit wat zeker is. En via wie kent u het? Ja, eigenlijk van een collega van me op het werk. Die heeft me dat eens verteld. Van zijn dochter, die daarbij zit. Dit is onze werkplek. Hier zitten we elke dag met alle reporters van KikTV items op te zoeken, ze uit te werken en uiteindelijk onze spullen pakken en gaan filmen. Kennen jullie KikTV? Ja. Hoe kennen jullie dat? Omdat wij toen we niet mee naar kamp gingen, toen hebben we daarvoor ook opdrachten moeten doen. Ja. En kennen jullie het daarvoor ook al? Of? Ja. Ja, we kaarten er wel eens van gehoord, maar ik wist niet precies wat het inhield. En kijken jullie vaak naar de video's die online staan? Ja, alleen als ze op Facebook staan. Ja, als ze op Facebook staan, anders ook niet. Kennen jullie KikTV? Ja, Ja. KikTV. En via wat kennen jullie dan? Via Facebook en via Sven College met Time Out. Kijken jullie vaak naar de video's? Ja. Zijn jullie al bevriend met ons op Facebook? Hebben jullie ook al gezien dat wij al meer dan 1000 vrienden hebben? Nee, Ja. nog niet. Ik wel. Leuk hè? KikTV is voor jong en oud. Ben jij tussen de 11 en 91 jaar en vind jij filmen en monteren leuk? Kom dan gauw eens een kijkje nemen bij KikTV. Dit was KikTV. Bedankt voor het kijken. Tot volgende week. Doei!